Bij kiosk Vivant in de Lietse Tjerkstraat in Ljouwert is Stoptober het praat van de dij. Een soort verste klanten melden haar liekbos gewoon bij de toonbank. Meneer, het is Stoptober, hè? Ja? Stoptober. Ja, maar ik stop niet. Waarom, hè? Ja, roken is veel te lekker. Want? Ja, het geeft mij een voldoening. Lekker gezellig sigaretje erbij. Dat is leuk. Ja, 's morgens bij een bakje koffie of bij een borreltje. Ik doe alles wat foutig is. Alles is lekker wat je fout doet. Mij bekende Nederlanders en provinciale ambassadeurs als Foppe de Haan, Wiebe Wieling en wethouder Andries Eckhart van Ljouwert wordt bezocht mensen aan te moedigen op te houden met smoken. Tabakzaken volgt het initiatief mij arge zeggen. Als je wil stoppen, dan moet het uit jezelf komen en dan moet het niet door een of andere actie komen of wat dan ook. Oudjaarsavond stopt ook iedereen en 7 januari ben ze allemaal weer begonnen. Dus ik zit er niet heel erg over in. Maar ja, dat is natuurlijk wel, ik heb liever dat ze zeggen van nou, ga wat meer op. Uit cijfers blijkt dat alle jaren haast 1 miljoen mensen beziekje op te houden met smoken. En hier pakt 90% alweer een peuk of een checkje. Toch gaan de initiatiefnemers van Stoptober betrouwen dat de 30.000 Nederlanders die het mei doorgaan onder actie, na 28 dagen onthouding, echt ophouden met smoken. Nou, ik heb wel verwachtingen dat heel veel mensen wel helpt om trots te zetten. Want het komt net even zo als ik maar eens even een stapje meer roken. De meeste mensen die zich opjoen ha ik het idee dat die er eerst al wel eens hoe tocht ha. En dat Stoptober echt even een duwtje in de goede richting is, zeg maar.